En wat is er dan, hè? Die past misschien wel beter bij die dan. Mag ik een tosk of niet? Nee. Doe maar net, hè? Nou, je maar stingen. Beste landgenoten, ik ga aftreden van de troon. Ik laat het overgaan aan mijn opvolger, prins Willem-Alexander. Juf Laura van der Ploeg. Ja, Beatrix zei het, ik hoor hem op. Hoe is dat nijs hier vallen? Nou, gelijk van de morgen doe de band op squallenkamer wie het nijs van juf, de koningin hoort er mij op. En ze wonen er al hier op praten en Elsen in hier het sjoen. Dus het is wel heel grut nijs op de koningin Beatrix kwallen. Want vanzelfs, ja, het is uw koningin. Wij binnen koningin Beatrix kwallen. Dus grut nijs. Wat doe je hem naar mij, met de grutte nijs? Nou, we gaan vanzelfs, we zijn gelijk van de morgen begonnen mij door te praten. Wat vinden ben ervan? We gaan ik sjoen naar de uitsturing. Want sommige ben hier nog net sjoen. Beste landgenoten, ik neem afstand van de troon. Ik vind het heel jammer, maar op 75-jarige leeftijd is het toch eindelijk tijd dat ik afstand neem. Mijn opvolger wordt prins Willem-Alexander en die gaat het zeker goed doen. Geweldig!